Het is, ja, eigenlijk doen we dat niet, hè, mensen onder de 16. Heb ik straks goed gezegd, maar we doen het, wij zijn, hè, de kerzouwen, zouden kerzouwen niet zijn als we niet buiten de baan treden. Ons jongste deelnemer ooit, volgens mij, ik zei 10, maar dat is hij nog helemaal niet, want hij wordt 23 juli pas 10. Hij is 9 en ja, hij heeft vorig jaar meegedaan aan het open podium bij Festiland. En dat deed hij omdat hij een superfan is van BZB. Nou, ja, dat was echt heel erg leuk. En heel aandoenlijk, want de jongens van BZB, nou, die zijn inmiddels ook helemaal dik fan van Max. Dus hij mocht op de fandag spelen. En hij mocht bij Festiland mee het grote podium op bij BZB. Ze zijn de beroerdste niet. Nou, Max die heeft, nou, je zou denken, de dag van zijn leven gehad. Maar hij heeft ongeveer het jaar van zijn leven, want hij gaat er overal in mee. En toen vroeg ik aan Max, wat wil je dan later worden? Ja, zegt hij, wat denk je? Ik heb laatst een spreekbeurt over gedaan. Duh. Nou, muzikant dan dus, hè? Hier is hij, geef hem een waanzinnig groot applaus. Max Verbeek uit Volkel. Zomer brengen met het nummer Heer of Summer. The clouds have gone away, start a bright day, we have waited for tomorrow. It's time to let it out, you know what it's about. It ain't over, feel the sun.
we want more flowers misschien, maar verder kunnen we niet gaan. Max, jongen, het was knal. Maar ja, dat wordt dan toch weer Festiland. Moet Rien even opzoeken, jongen. En ik vond het fantastisch. En jullie ook. Bloemen, vier, hoop. Nee, nee, voor je moeder, want anders dan moet ze wel schuin afsnijden en in het vaas zetten. Kom eens even deze jongen helpen, want hoe moet dit? Nou, ik weet helemaal, technisch gezien ben ik best bleu. Max, super bedankt. Ja, dus, aanstormend talent. En wij gaan door met ook...